Hi. Ja, waar zijn we, Hugo? Yosemite. En het is aan het sneeuwen, hè, Hiet. Wat gaan we doen? Nothing. Nee, kijk, wat gaan we doen? Test the food locker. Waarom? Because the bears could get inside of it. Ja. Hier een beet. Hey. Het is aan het sneeuwen nog altijd, hè, zie? Yeah. Waar zijn we hier? De John Muir Trail. Yes. Gaan we tot Mount Whitney? No. Oké. Dat is te ver, hè? Yeah. First snowball of the season. Big waterfall. Ah. Hi. Waar staan we hier, Hugo? We're at Big Waterfall. Vernal Falls. Wacht, kijk hier. Mag ik dat laten zien? Oh shit, grab that. Dan ga je naar beneden, hè, zie? Oh. Hier, Hugo. Kijk, de zon, de zon. Get the sun on there. Nee. Dit is Hugo. Je nog iets vertellen? Hi. Kijk iets. Can I take the camera first? Nee. Yes? Service. Yes? Whoa! Oh no! Look how high we are. Ja, hè? Hier naar beneden, vandaar komen, vandaar beneden. Eat his nuts. And he won't run away. He is Epic Squirrel. Yo. Hi. Waar zijn we? Yosemite. I've said that 3 times now. Ja, waar waren in Yosemite? Do I really have to say? Ja, 3 Yosemite. kijk hier, dus. Zo, Hugo, ja, zie dat gaat voor de. Daar is bomen, hè? What? Zo. Heet, Hi. where's the giant sea? We're at a big tree. Again. Dat is te groot voor dat gaat elkaar niet op, hè? Yeah. Kom in uit. Read it. Read it! Here you go. G-R-I-Z-Z-L-Y. G-I-A-N-T.